Ja, dan ben je natuurlijk wel verbijsterd van potverdorie, nou wordt het gewoon doorgezet en dan staan die 14 man op straat. Dan kun je niet meer van een ongelukje spreken, maar dan zeg je van goh, de werkgever die gebruikt dat faillissement van 3 mei om met een soort kousanering van 14 werknemers af te komen. Nou, het is net gebeurd omdat we het net val gekregen konden van zijn geval, maar tussen alle createuren met eens wezen. Maar die gingen wel een flink aantal, maar net alle jaar. Dus we konden het op dat moment, we konden het juster net meer redden. Hier wordt eigenlijk een reorganisatie doorgevoerd, 4 faillissement, dus 14 man op straat, ook nog eens geen sociaal plan, geen begeleiding van werk naar werk, geen ontslagvergoeding. Dan kom je wel op een hele goedkope manier van je personeel af. We hebben wat minder mensen nodig, maar ik neem aan dat de meesten in die nieuwe situatie weer om komen kunnen. Er is helemaal net sprake van dat dit van uw opzet is om die mensen uit te krijgen, want we hebben die mensen gewoon in uw organisatie hartstikke nodig, dat zijn specialisten.